Sensatie in Motorstad Assen vandaag. Als vooruitblik op de Gamma Racing Day op het TT-circuit Assen kwam vrijdagavond het Infiniti Red Bull Racing Formula One team naar het centrum van Assen. Voormalig Grand Prix winnaar David Coulthard had de eer de 850 pk sterke Formule 1 auto de sporen te geven. De Schot verzorgt aanstaande zondag twee Formule 1 demonstraties op het TT-circuit. David Coulthard arriveerde in stijl met een helikopter op een ponton in de vaart. Naast David Coulthard hadden we ook demonstraties van Frank Verhoeven met zijn Dakar-motor en Jasper Iwema met zijn Moto3.